Goedemorgen Sophie. Goedemorgen. Wat gaan we doen vandaag? Vandaag gaan we aan onze tweede dag workshop beginnen en we zijn waren aan het eten. Wat heb je vandaag gekregen voor eten? Snowflake met Gabriel van Aardappel en Brijssel. En, hoe smaakt het? Snowflake wel lekker. Kijk. Zag jij ook de titel en dacht je, huh, mannen met haren? Dat is een grapje uit een liedje waar we de hele week lol mee hebben gehad. Nou ja, luister maar. We hadden deze middag onze repetitie voor het Choir to Choir concert. Dat zijn concerten waarbij je kan laten horen wat jouw koor kan aan alle andere koren die uit heel Europa komen. Aangezien wij het enige koor uit Nederland waren, wilden wij natuurlijk Nederlandse liedjes laten horen. We laten je graag wat kleine stukjes van de repetitie horen. Omdat we best veel tijd over hadden, hebben we nog lekker wat repertoire in de mooie akoestiek van de kerk gezongen. Toen we Siohamba zongen, vroeg een djembe speler of hij mee mocht doen. Natuurlijk vonden we dat superleuk. En toen we Shosholoza gingen zingen, zette het jeugdkoor Ukehele uit België spontaan in en hebben we dat lied samen gezongen. Superleuk! Af. Het was heel leuk. We gingen het in de kerk doen en de kerk was ook heel erg mooi. En er was ook een andere groep en die ging ook nog kijken. En nu zitten we in een café. En daar tillen ze je schoen op. Ja, als je een of ander bier neemt en het met heel bijzonder glas. Dus. Isabel, wat zijn we aan het doen? We zijn aan het keer op keren.
actie? Tandjes poetsen, want we gaan straks lekker naar... De telefoon open. Nee, we gaan straks lekker slapen, toch? Ja. Lekker slapen. En wat hebben we net gedaan? Ik ben net helemaal wakker geworden door dat spel. Gaan we zo doen. Tanden poetsen. Thank you.